Hoe was je dag? Mijn dag was goed. Moest je gisteren werken? Ja, ik heb de hele dag gewerkt. Was je gisteren buiten? Nee, na het werk ging ik naar huis. Ben je gisteren vroeg of laat opgestaan? Ik ben vroeg opgestaan. Heb je gisteren ontbeten? Nee, ik heb niet ontbeten. Wat heb je gegeten? Ik heb yoghurt en fruit gegeten. Heb je gisteren iets geleerd? Ja, ik heb een beetje Nederlands geleerd. Wanneer heb je geleerd? Ik heb in de middag geleerd. Was je gisteren vaak op je mobiel? Ja, ik heb veel berichten gelezen. Heb je iemand geschreven? Ja, ik heb een vriendin geschreven. Was je gisteren buiten? Ja, ik was 's avonds buiten. Wat heb je buiten gedaan? Ik heb een rondje gewandeld. Was het weer prettig? Ja, het was niet koud. Heb je gisteren iets gekocht? Ja, ik was in de winkel. Wat heb je gekocht? Ik heb brood en melk gekocht. Had je gisteren veel te doen? Nee, het was niet druk. Heb je gisteren gekookt of besteld? Ik heb zelf gekookt. Wat heb je gekookt? Een simpel groentegerecht. Heb je alleen gegeten? Ja, ik heb alleen gegeten. Heb je gisteren muziek gehoord? Ja, ik heb 's avonds muziek geluisterd. Welke muziek heb je geluisterd? Ik heb rustige muziek geluisterd. Heb je gisteren tv gekeken? Nee, ik heb geen tv gekeken. Wat heb je in plaats daarvan gedaan? Ik heb gelezen. Was je gisteren moe? Ja, 's avonds was ik moe. Ben je vroeg naar bed gegaan? Ja, rond 10 uur. Heb je goed geslapen? Ja, ik heb goed geslapen. Was je gisteren tevreden? Ja, eigenlijk wel. Was er iets moois gisteren? Ja, de wandeling was mooi. Was er iets moeilijks? Nee, niets bijzonders. Was gisteren een goede dag voor je? Ja, het was een fijne dag. Was je 's avonds moe? Ja, ik was erg moe. Wanneer ben je gaan slapen? Al rond 10 uur. Heb je gisteren vroeg iets gegeten? Ja, ik heb een klein ontbijt gehad. Wat heb je 's ochtends eerst gedaan? Ik stond op en maakte koffie. Heb je 's middags warm gegeten? Ja, ik heb warm gegeten. Heb je alleen gegeten? Ja, ik was alleen. Heb je het eten zelf gemaakt? Ja, ik heb snel gekookt. Vond je het lekker? Ja, het was best goed. Heb je gisteren genoeg gedronken? Ja, ik heb veel water gedronken. Was je gisteren even buiten? Ja, in de middag. Wat heb je buiten gedaan? Ik heb een beetje gelopen. Was je alleen of met iemand? Ik was alleen. Had je gisteren tijd om na te denken? Ja, een beetje. Waarover dacht je na? Over mijn werk en volgende week. Heb je iets voorgenomen? Ja, ik wilde eerder slapen. Heb je notities gemaakt? Ja, ik heb iets opgeschreven. Heb je gisteren iets nieuws gekeken? Ja, ik heb een serie gekeken. Vond je de serie leuk? Ja, hij was spannend. Heb je gelachen? Ja, ik heb een paar keer gelachen. Was je veel op je mobiel? Nee, ik was niet op mijn mobiel. Heb je nieuws gelezen? Nee, ik heb geen nieuws gelezen. Heb je gisteren iemand gezien? Nee, ik heb niemand gezien. Was je alleen thuis? Ja, ik was de hele avond alleen. Heb je gisteren iets gezocht? Ja, ik zocht mijn koptelefoon. Heb je hem gevonden? Ja, ik heb hem gevonden. Waar lag je koptelefoon? Hij lag op de tafel. Heb je gisteren opgeruimd? Ja, ik heb opgeruimd. Heb je frisse lucht binnengelaten? Ja, ik heb het raam geopend. Heb je muziek geluisterd? Ja, ik heb zachte muziek geluisterd. Heb je gisteren iets geleerd? Ja, ik heb nieuwe Nederlandse woorden geleerd. Heb je veel gesproken? Nee, ik heb weinig gesproken. Heb je iets geschreven? Ja, een kort bericht.
Was je gisteren boodschappen doen? Ja, ik was even in de winkel. Wat heb je gekocht? Ik heb brood en fruit gekocht. Was het daar druk? Ja, het was best druk. Moest je wachten? Ja, ik moest een paar minuten wachten. Heb je gisteren geld uitgegeven? Ja, maar niet veel. Heb je je spullen klaargelegd? Ja, voor de volgende dag. Ben je op tijd begonnen met werken? Ja, ik begon precies op tijd. En ben je op tijd gestopt? Ja, dat deed ik. Was je dag kort of lang? Hij was eerder kort. Ben je iets vergeten? Nee, ik vergat niets. Heb je iemand geholpen? Nee, ik heb niemand geholpen. Heb je buiten gezeten? Ja, ik zat even op een bankje. Was het rustig daar? Ja, heel rustig. Heb je van de avond genoten? Ja, dat heb ik. Was je aan het eind tevreden? Ja, ik was tevreden. Ben je rustig in slaap gevallen? Ja, ik heb goed geslapen. Hoe was je ochtend vandaag? Mijn ochtend was rustig. Ben je vandaag op tijd opgestaan? Ja, ik ben vandaag op tijd opgestaan. Heb je vandaag ontbeten? Ja, ik heb vandaag ontbeten. Wat heb je vandaag als ontbijt gegeten? Als ontbijt heb ik brood gegeten. Heb je vandaag koffie gedronken? Ja, ik heb vandaag koffie gedronken. Hoe ben je vandaag naar werk gegaan? Ik ben vandaag met de trein naar werk gegaan. Was de trein vandaag vol? Ja, de trein was vandaag vol. Had je vandaag stress? Nee, ik had vandaag geen stress. Had je vandaag een goed humeur? Ja, ik had vandaag een goed humeur. Heb je vandaag gewerkt? Ja, ik heb vandaag gewerkt. Wat heb je vandaag op het werk gedaan? Op het werk heb ik veel georganiseerd. Heb je vandaag een pauze genomen? Ja, ik heb vandaag pauze genomen. Was de pauze kort of lang? De pauze was kort. Heb je vandaag geluncht? Ja, ik heb vandaag geluncht. Wat heb je vandaag voor lunch gegeten? Voor lunch heb ik rijst gegeten. Heb je vandaag genoeg water gedronken? Ja, ik heb vandaag genoeg water gedronken. Heb je vandaag iemand ontmoet? Nee, ik heb vandaag niemand ontmoet. Heb je vandaag met iemand gepraat? Ja, ik heb vandaag met een collega gepraat. Waarover heb je vandaag gepraat? Ik heb vandaag over werk gepraat. Heb je vandaag iets geleerd? Ja, ik heb vandaag iets geleerd. Wat heb je vandaag geleerd? Ik heb vandaag nieuwe Nederlandse woorden geleerd. Heb je de nieuwe woorden opgeschreven? Ja, ik heb de nieuwe woorden opgeschreven. Heb je vandaag muziek geluisterd? Ja, ik heb vandaag muziek geluisterd. Welke muziek heb je vandaag geluisterd? Ik heb vandaag rustige muziek geluisterd. Ben je vandaag buiten geweest? Ja, ik ben vandaag buiten geweest. Wat heb je buiten gedaan? Buiten heb ik een korte wandeling gemaakt. Was het weer vandaag goed? Ja, het weer was vandaag goed. Heb je vandaag iets gekocht? Ja, ik heb vandaag iets gekocht. Wat heb je gekocht? Ik heb vandaag brood gekocht. Was de winkel vandaag vol? Ja, de winkel was vandaag vol. Moest je in de winkel wachten? Ja, ik moest in de winkel wachten. Heb je vandaag geld uitgegeven? Ja, ik heb vandaag geld uitgegeven. Heb je vandaag opgeruimd? Ja, ik heb vandaag opgeruimd. Heb je vandaag iets weggeruimd? Ja, ik heb vandaag iets weggeruimd. Heb je vandaag frisse lucht gehad? Ja, ik heb vandaag frisse lucht gehad. Heb je vandaag veel nagedacht? Nee, ik heb vandaag niet veel nagedacht. Heb je vandaag iets gepland? Ja, ik heb vandaag iets gepland. Wat heb je vandaag gepland? Ik heb vandaag de volgende dag gepland.
Voelde je je vandaag moe? Ja, ik voelde me vandaag moe. Ben je vandaag vroeg naar huis gegaan? Ja, ik ben vandaag vroeg naar huis gegaan. Heb je vanavond iets gedaan? Ja, ik heb vanavond gelezen. Heb je vannacht goed geslapen? Ja, ik heb vannacht goed geslapen. Was je ochtend vandaag stressvol? Nee, mijn ochtend was vandaag niet stressvol. Ben je vandaag laat opgestaan? Nee, ik ben vandaag niet laat opgestaan. Heb je vandaag ontbeten? Ja, ik heb vandaag ontbeten. Heb je vandaag brood gegeten? Nee, ik heb vandaag geen brood gegeten. Heb je vandaag thee gedronken? Ja, ik heb vandaag thee gedronken. Ben je vandaag te voet gegaan? Nee, ik ben vandaag niet te voet gegaan. Ben je vandaag met de bus gegaan? Ja, ik ben vandaag met de bus gegaan. Was de bus vandaag leeg? Nee, de bus was vandaag niet leeg. Had je vandaag een goed humeur? Ja, ik had vandaag een goed humeur. Had je vandaag tijd? Nee, ik had vandaag geen tijd. Heb je vandaag gewerkt? Ja, ik heb vandaag gewerkt. Heb je vandaag lang gewerkt? Nee, ik heb vandaag niet lang gewerkt. Heb je vandaag pauze genomen? Ja, ik heb vandaag pauze genomen. Was de pauze vandaag kort? Ja, de pauze was vandaag kort. Heb je vandaag geluncht? Nee, ik heb vandaag niet geluncht. Heb je vandaag genoeg water gedronken? Ja, ik heb vandaag genoeg water gedronken. Heb je vandaag iemand ontmoet? Nee, ik heb vandaag niemand ontmoet. Heb je vandaag met iemand gebeld? Ja, ik heb vandaag met mijn moeder gebeld. Was het telefoongesprek vandaag kort? Nee, het telefoongesprek was vandaag niet kort. Heb je vandaag iets geleerd? Ja, ik heb vandaag iets geleerd. Heb je vandaag nieuwe woorden geleerd? Ja, ik heb vandaag nieuwe woorden geleerd. Heb je de woorden vandaag opgeschreven? Nee, ik heb de woorden vandaag niet opgeschreven. Heb je vandaag muziek geluisterd? Ja, ik heb vandaag muziek geluisterd. Was de muziek vandaag hard? Nee, de muziek was vandaag niet hard. Was je vandaag buiten? Ja, ik was vandaag buiten. Was je vandaag lang buiten? Nee, ik was vandaag niet lang buiten. Heb je vandaag iets gekocht? Ja, ik heb vandaag iets gekocht. Heb je vandaag fruit gekocht? Nee, ik heb vandaag geen fruit gekocht. Was de winkel vandaag vol? Ja, de winkel was vandaag vol. Moest je vandaag wachten? Ja, ik moest vandaag wachten. Heb je vandaag geld uitgegeven? Nee, ik heb vandaag geen geld uitgegeven. Heb je vandaag opgeruimd? Ja, ik heb vandaag opgeruimd. Heb je vandaag alles opgeruimd? Nee, ik heb vandaag niet alles opgeruimd. Heb je vandaag frisse lucht gehad? Ja, ik heb vandaag frisse lucht gehad. Heb je vandaag veel nagedacht? Nee, ik heb vandaag niet veel nagedacht. Heb je vandaag iets gepland? Ja, ik heb vandaag iets gepland. Heb je vandaag de avond gepland? Nee, ik heb vandaag de avond niet gepland. Heb je je vandaag moe gevoeld? Ja, ik heb me vandaag moe gevoeld. Ben je vandaag vroeg in slaap gevallen? Nee, ik ben vandaag niet vroeg in slaap gevallen. Heb je vandaag goed geslapen? Ja, ik heb vandaag goed geslapen.